Je bent de wandelende kriesbeer? Ja. Nee? Je mag me alles nemen, ik vind het best. Ja? Let ik van mezelf zeggen dat ik het krieslicht graag wezen wil. Sure. Maar ja. En je blijft net? Ik wil net. Ik wil even inflyen om even een paar vestjes mijn ploegje te jongen en dan ga ik er weer van terug. Dan zit je een taak erop? Dan zit mijn taak als krieslichtje erop. Die muziek hebben we hier net volgen. Nee, maar die stond buiten even je hem op te wachten, maar dat heeft hem dan net zien. Nee, dat hebben we niet zien. Maar wie ben daar langs gaan? Nou, dat is jammer. Ja. Oh, ja. Die ken ik alles met mij te leren. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun. We hebben Sociaal Christmeal. Lokaal loket, die organiseert dat. En wij zijn een organisatie die beziekt om verbindingen te krijgen hier in het dorp tussen de mensen. We hebben het sociaal eten, wat we nog dus als nou is. Maar we hebben dat mensen dat ze een klusje had thuis en dat ze het zelf niet oprijden kunnen. Dan kun je ons bellen en hebben wij een lijst met vrijwilligers en die komen dan om te helpen. En Joen, ben jij de ober? Ik ben Joen Ober, ja. Jo, hebben die kwaliteiten? Dat hoop ik. Zullen we even op deze Jonne proosten dat we een hele gezellige Jonnemelker gaan maken? Ja, we zijn hier vrijwillig om te helpen en wij maaien, dus ik nog maaien. En hoe gaat dit? Want dit is nog maar de hand. Ja, het valt me ik wel dat zie ik in vaatwassen haar. Hier kan je wel op rekenen. Ja? En die is ook al klets weer, dus het is oudje. Ja. Gaan we nou met de soep aan de gang? Maar je bent hier vaker dwaan? Nee, dit is mijn eerste keer. Oh, ja. Jeekes. Dus nog wat op de camera, hoe erbij. Ja. Dan ben je ook de eerste keer op de camera. En nou droeg je. Nou. En nou doe je. Nou. Heb ik een doekje? Nog een doekje? Ja. Ja. Maar je komt wel vervolg aan. Het is net één keer en dan nooit weer. Ik weet het, ik ga een roostersjoen, daar stond ik nou één keer op. Dus het is even nou wat. Had ze me weghalen willen of shit hing het er van nou hoe het oud droegen haar natuurlijk. Nee. Is ook maar om werk. Ja. En mijn schatjes in hoor. Smaakt het? Ja, lekker. Heerlijk. Ja? Ja, super. Super. Ja. En het is zo mooi dat we nog zelf net eten horen. Verwennerij. Dat is een hele verwennerij. Dat is mooi. Ja. Ja, dat is mooi wat. Ja. Ja, hè? Ja. Maar je zegt net zo volle de meesten in het dorp? Nee, hoor, net op het voetbalveld. Dan tref ik een beetje. Ja, weet Cerke ook wel, ja. Oké. Want dan moet je tegen mij bij de 90 maanden net kleien. Dat is altijd wel wat te doen. Ja. Ja. Want je bent het dus alleen, hè? Nee, met mijn zuster. Die zit je in jongen mee. Oké. Ja. Oh, dat is wel gezellig. Dat Jawel, hè? Ja, zeker. En je kent wel goed maar koffie. Jawel, hè? Ah ja, we hebben wel wat, maar dat... Jawel? Ja. En wie giet het dan horen? Ja, we worden ongeveer te denken soms, maar... Ja? Ja. Maar het is wel even gezellig zelf, net maar ook. Dat was alle prekkeling, ja. Wie je net achter de granium zitten, ja? Nee, hè? Nee, maar verder prekkeling. Is genoeg? Nou, denk ik even... Ja, die hebben er dik bij. Een belangrijke taak voor een vrijwilliger. Echt wel, ja. Maar ik steeds goed onthouden. Treien aan de kukjes. Ja. Net meer, maar ik net min. Nee? Nee. 2 is te min en 4, ja, dat is te vol. 3 is een mooie getal. Oh, maar dat op de eerste dag is vrijwilligster. En dan tellen te draaien. Ja, maar daar ben ik op geselecteerd. Een stukje voor de klas, groep 3, 4. Ik ken dat treien tellen. En maak ik net moeilijker worden, maar dan... Nee. Maar ik mag er vullen. Ik ken net beter.
kan echt net beter. Want hoe mooier het je is en wat je al je had, jongen, dat is geweldig. Kom je hier vaker? Nou, om eerlijk te zijn, is dit de tweede of de derde keer dat we hier binnen. Ik ben nog een jong kerel, jong. Ja. Ja. Straks 86, dat valt aan, hè. Protte reiziger, dat doen we niet meer. Nee. Vroeger, toen ik wat jonger werd, toen reisde ik een protte. Ja. Maar dat is nou oer. Ja. Maar het is wel moeilijk, hè. Ja, wat is de reden dan? Van hierhoen te meidje. Van? Van jachthoen en hierhoen te meidje, dat is wel moeilijk. Ja, maar wacht maar even. Dus? Ja, dus wollenvaartwassen, hè? Potverdorie. Zie je het niet gewoon hem Maar te hij is pakken, net denk ik? Ja, hij is net druk genoeg, dat zou ik wel, hè? Oh. Geestelijk. Je broek bij me zitten. Dit past er net in. Heerlijk, heerlijk. En hartstikke mooi verzorgen. Ja, hè? Ja, schitterend. Je komt er wel eens weer. Ja, zeker, zeker, zeker. Elke maand? Ja, we komen 1 keer in de maand hier, maar dan is het net zo als dit. Nee. En dat is dan om 12 uur Dat is middags, gewoon. maar dat is een beetje gewonder, maar dit weer luxe. Echt een kerstdiner.